Ik. Ik wil naar Sochi. Het wereldrecord voor junioren van Sabrikova is 4:00:63. Dat gaat ze halen. Dat gaat ze halen. Ja, 4:00:56. Een wereldrecord voor junioren. Met een wereldrecord op de 3 kilometer junioren vestigen Antoinette haar naam als talent Hielendal. Vlien hier mocht ze al meedoen onder het EK Allround. Dit hier rieden ze de Vrouwbekers. En liet het ze Hielendal trot te brekken. Ja, beter dan verwacht. En dat is, Super, hè? nou ja, eigenlijk wel. En dat is eigenlijk dit seizoen elke keer verbaas ik mezelf weer. En dat is wel heel mooi, want dan kan ik mezelf weer verbeteren. En ja, komt er weer mooie positieve energie, net dat het wat minder giet. En nu ken ik mezelf giet het goed en kan ik mezelf nog meer verbeteren. En dat is het wel een mooi gevoel. Maar ik bedoel, het is dan maar 18. Ja, het is ik wel eens van, jeetje, wat gaat het snel? Ja, het gaat wel heel snel, maar ik denk dat ik er wel klaar voor ben. En zo viel ik me ook. En ik viel me net meer, zo jong of zo. En ik weet wel elke keer nam, maar ja, het is, ik viel me net zo en ik ben er gewoon klaar voor eigenlijk. Ja, ik wil even toen ik zei van, ik wist dan maar 18 en dan zie je van, nou en? Zo viel ik me net eigenlijk. Maar, Gaat goed, toch? Ja, zeker. Bij de wedstrijd in Calgary en Salt Lake City roemt ze mij de TVM-ploeg mee van onder andere Sven Kramer en Irene Wust. Ja, het is een hele andere wereld. Het is de wereld van de senioren. En, ze hebben al een volle ervaring en daar kan je alleen nog maar meer van leren. En, natuurlijk maken ze er al je dingen mee. En het is net altijd leuk of wat dan ik, maar daar leer ze wel veel van. En, ja, ik ben wel in een hele grote in de laatste tijd ben ik wel volwassen geworden. En ja, dat kan alleen nog maar meer worden en ik kan er nog zoveel van leren. En dat is wel heel mooi vooruitzicht. Maar haar 18 jaar had ze nog een lange carrière te gaan. Maar nu al kan ze dus de Olympische Spelen hellen. Het is wel een uitdaging, dat is wel een droom. Elke keer werd ik als lietsvamke eigenlijk. Vroeger zat ze in op zeg. En dat wil ik letterlijk. En ja, dan steek ik hier op het NK en het EK al. En de World Cups en dan denk ik van ja, het is nog maar één ding wat ik nog zo graag wil. En dat is de Olympische Spelen. 20, 29 en 30 december riet Antoinette de 3000, de 1500 en de 4000 meter. Op wij dus misschien wel naar Sochi, de Olympische Spelen van Antoinette de Jong.